Ik wist dat je zou komen. Laat, maar je bent er. Ik kwam alleen om te zeggen dat... Dat je me gemist hebt? Ik jou ook. Ik ben hier omdat je beloofd had me hierna voorgoed te vergeten, Leon. Nee. Jij bent hier omdat je niet wil dat ik je vergeet. Maak het niet nog moeilijker, alsjeblieft. Ik ga Leon de waarheid vertellen. Sst. Omdat we allebei hetzelfde voelen. Daarom ben je hier. Ik moet je iets vertellen. Je moet naar me luisteren. Violetta?